Sanier Cel en TBS is het eerst in de 45-jarige Ljouwer die juni Flenier zijn ex-vriendinnen met een mes om het lippen bracht. De relatie weer iedere dag aan aankwam, maar na een joen met cocaïne en drank kwam het wet aan ruzie. Maar voor de 28-jarige vrouw fatale gevolgen. Joert de zaak voor de rechtbank in Ljouwer. Het verslagjouwer Auke Selden, dus die heeft de zaak de hele dag volgen. Auke, wat is er nou gebeurd in die nacht in juni Flenier? Nou, de vertelers dan niet correct zien. Heel vaak spul en heel vaak ruzie. En vaak wie er ook drank en drugs bij in het spul. En dat gebeurde dus ook in juni. Zien besletten om toch maar uit elkaar te gaan. En ben nog de stad ingongen om nog wat te drinken. Nachts nemen ze een taxi, waarom naar huis. En dan, als Miranda zei haar vriend te bellen omdat het weer uit de hand rent, dan gebeurt er dit. Er is ook nog zijn verklaring van 2 juli 2014 op bladzijde 64. Ik hoorde haar zeggen, nu bel ik hem op. Ik stond toen in de deuropening tussen gang en woonkamer. Zij liep van mij af de woonkamer in. Ik dacht bij mezelf, dat gaat niet gebeuren. Ik keek naar de keuken en zag het mes liggen, op het aanrecht. Een groot mes, zonder kartels. Ik denk ongeveer 30 centimeter. Ik raakte in paniek. Ik kon alles niet meer rijmen. Dat ze die vent wilde bellen. Ik wilde dat stoppen. Ik ben meteen naar de keuken gelopen en heb het mes gepakt en ben meteen weer terug naar de woonkamer gelopen. Ik stak het mes recht vooruit en trok het direct ook weer terug. Ik stak haar in de rug, vrij recht. Ik hoorde een zucht of een kreun en zag dat ze in elkaar zakten. Ja, het relaas van de officier van justitie. Auke, wat zei de verdachte er zelfs van? De verdachte zei zelf dat hij net zo volle meer herinneringen kan. Dat hij dat mes pakt, dat weet hij al net meer. Dat hij dat mes in de hand hield, dat nog wel. Maar hij vertelde ook dat het een combinatie wie van factoren. Een heel soort drank, zei hij. En ze hielden spul. Zij treiteren hem wat. En boven dat wie hij toch benauwd voor een aframmeling van die vreun van het slachtoffer. Wat zei de advocaat van de verdachte Derroer? De advocaat zei over de eerst van de officier dat hij TBS, dat vindt hij 4 gaan. En boven dat, die kans op herhaling, werd de deskundigen het mogelijk goed hebben. Hij zei, dat zit er net in. De verdachte is geen vechtersbaas. En wat hij ook nog vertelde, is dat, hij zei, de rol van het slachtoffer, je hebt er net zo vaak over, maar die wie ook net al te mooi, zeg maar, zeggen die jongen. En daar zei hij van een beetje het volgende oor. De cliënt realiseert zich als geen ander. Hij is de grens overgegaan met fatale gevolgen. Hij en niemand anders is daarvoor verantwoordelijk. Intrigerend is de vraag, en belangrijk is de vraag, hoe is het zover gekomen? Waarom ben ik die grens overgegaan? De zus die zegt dat Miranda manisch depressief of bipolair is. Er zijn ook mensen die zeggen dat ze een borderline stoornis had. Nou, wat er ook van zij. Zij wordt in ieder geval gekenschetst als een persoon die verbaal en fysiek agressief kon zijn jegens cliënt, die als een blad aan de boom kon opslaan in het gedrag, onvoorspelbaar was, onberekenbaar kon zijn, die cliënt kon tergen en treiteren. En steeds in dat geval onder invloed van alcohol. Ja, Telling van der Goort, wie dat is de advocaat van de verdachte. Opvallend wie verder ook nog de eerste van een grave verbod. Die dient door de jongste dochter van het slachtoffer. Dat is nog nooit eerder in Nederland gebeurd, hè? Nee, dat is zeker opvallend. Het zit zelfs net in het wetboek van het strafrecht. Het is helemaal nee, maar het is toch wel op verziek inderdaad van de jongste dochter gebeurd. De advocaat van de nijbestuurder Richard Korver heeft dat vregen onder de rechtbank. Want, zij zei de dochterke, ik wil graag ongestoord naar het graf van mijn mem kennen. En dan wil ik net eventueel de verdachte zien komen. Oké, Auke Selden dus bij de rechtbank in Ljouwer. Dank u wel voor dit moment.